Er is nog geen mol. Zij! Er is nog geen mol. Zou jij de mol willen zijn? Toen dacht ik echt, kak. Ik was al een beetje van, wat gaat er hier nou weer komen? Amélie, Mathieu, Lin, Koen, Yes. ben je benieuwd naar je rol? Absoluut. Je gaat het spel spelen. Hé, waarom zet je anders even het licht niet aan? Oh nee, want als je geen items vindt, heb je de reden ook zo niet, omdat het te donker wordt. Nick, je hebt keuzezout. Dat is live. Ik heb niet. Jij had keuzezout maar. Nee, dat is niet. Ik heb jouw keuzezout zien hebben. En ik zeg, dat breng maar naar binnen. Wordt het dicht gedaan? Ja. Ik hoor het wel. Oké, 500 €! Ik weet nu met vrij zeker dat ik mijn opdracht gehaald heb. Wat kan ik nu doen? Oké, fuck it. Ik moet zoveel mogelijk dingen doen en niets met mijn opdracht te maken hebben. Lin. De reis begon vol verrassingen voor de kandidaten. Ze dachten allemaal al te kunnen beginnen aan de zoektocht naar de mol. Maar niets bleek minder waar. Onze reis begon zonder mol. In Heiligerlee werd door oud-winnares Isa de Mol gekozen. Dit zorgde voor veel chaos en wantrouwen in de groep. Mensen die eerst zo lief en leuk leken, konden nu ineens een nieuwe rol hebben. Dit alles werd Lin te veel. Zij werd de eerste afvaller en moest het spel verlaten. De groep reist door naar Zwolle. Deze oeroude Hansestad staat bekend om zijn vele mooie herkenningspunten. Deze zullen de kandidaten ook zeker gaan zien. Maar voordat het zover is, zullen ze eerst moeten beginnen met dit nieuwe hoofdstuk van hun reis. Ja, die moeten we nog vinden. Oké, proactief. Interessant. Zij! Ja, dikke sigaar. Jullie moeten mij leiden, kom op zeg. Ik zag een enorme kerk eigenlijk, die gevuld was met boeken van 4 verdiepingen hoog. Dat je denkt van oké, kun je nog meer boeken kwijt in de ruimte? Het was echt bijzonder veel. Nog nooit zoveel boeken bij elkaar gezien. Dus ik dacht echt van oké, als dit moet doorspitten, dan ben ik wel even een paar jaar bezig, zeg maar. Ja, fantastisch. Deze locatie is niet normaal. Zo groot, zoveel boeken. Ik ben geen boekenman, maar het is wel echt tof dat je hier zoveel boeken kunt vinden en dat het zo'n mooie locatie is. En dat je weet, je gaat hier iets doen wat echt wel leuk en voor chaos gaat zorgen en voor iets wat gewoon heel tof gaat zijn. Wauw, dan kom je naar binnen. In een boekenwinkel moet je het zeggen, maar het is gewoon een soort museum, bibliotheek, kerk, noem het maar op. En het was gigantisch groot en ik dacht, het enige wat ik hoop is dat ik mag rennen. Weet je, dat je door die gangpaden mag, dat je lawaai mag maken, dat je alles wat je niet in de bibliotheek mag doen, dat je dat nu wel mag doen. Ook al is het de boekenwinkel. En het was zo ontzettend gaaf. Wauw, wat een locatie hier. Echt bijzonder bezoeken als je in de buurt bent. Goedenavond kandidaten. Welkom in deze prachtige boekenwinkel. Dit staat bekend als een van de mooiste boekenwinkels van Nederland. Hij is gebouwd in de oude Broerenkerk. Vandaar de naam Waanders in de Broeren. Dit is vanavond jullie speelveld. Verderop is een top 10 stallage te vinden die jullie moeten gaan vullen met de juiste boeken.
Overal in de kerk zijn hints verstopt over welke boeken in de top 10 moeten komen. Voor elk boek dat jullie juist plaatsen, verdienen jullie €100. Als jullie alle boeken in de top 10 zetten die daarin horen, verdienen jullie nog eens €500 erbovenop. En als jullie dan ook nog eens het thema van deze top 10 kunnen benoemen, komt er nog eens €500 bovenop. Deze opdracht gaat dus om €2000. Veel succes! 4 keer op spot. Nou, we moesten op zoek gaan naar 10 boeken. Dat moest dan een top 10 gaan vormen en daar zat een thema aan vast. En als die boeken allemaal goed waren, dan kon je geld verdienen. En thema kreeg je dan geld bovenop. En door de bibliotheek lagen zowel hints verzameld als posters met een 12-tal boeken erop. En met die hints konden we boeken daarvan wegstrepen. En het boek dat overbleef moest in die top 10 terechtkomen. Hey, is prima, ik ook. Aan het begin hadden we 4 duo's gemaakt die allemaal op een etage gingen zoeken. Eerste etage, trailer 3, buitenland 2, wegen 1. Maar wat eerste etage 2? Is dat? Nou, als je even denkt, dit is volgens mij trailer 3, dus min 3. Dus Of dan 3 thrillers hiervan afstrepen. Schat op het pad. Lopen hier langs. Die ligt letterlijk hier voor ons. Ik weet toch niet wat dat is, joh. Oké, we hebben Tim Hofman. Paul Elsik, dit is muziek. Dit is muziek. Nee. Nee, Alle laat zien. moeders haten mij. Moortje en man. Dit is, hier staat een 3 bij. Stanny. Rick Esper gaan naar de maan. Hoe vermoord je een man? En ook een kinderboek. Dit is voor deze. Ja. Er zijn 4 trillen. Hoeveel zijn het er? 4 keer 3 is 12. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, we moeten deze allemaal wegstrepen. En dan houden we 1 boek over. Oké, dus dat is voor de... Hier beneden met Dani, iets waar ik al helemaal niet blij mee was. Ik verdenk Dani niet. Ik denk, wat moet ik hier met iemand die ik niet verdenk? Ik wil mijn mol volgen, maar ja, het kwam zo uit. Ik denk, weet je wat, ik start gewoon hier. Ik ga toch gewoon een keer naar boven. Op een gegeven moment vonden we hier een blaadje, poster, zijn we dat gaan doen. Kwamen er niet helemaal uit, want het was toch wel lastig om vanuit die 12 boeken 11 af te strepen. Want ja, toch ga je dan dingen afvragen, wat wordt nou onder een thriller gerekend? Zit ik wel op de juiste plek te zoeken? Dit is het oosten. Dit is binnen. Maar dan is dit niet 2. Dus even kijken. Deze wordt... We gaan naar grond 1. Dus voor hen. Ja, dus dit wordt hierbij. Dit is dan voor we gaan naar grond 2. Ja. Dus dat moeten we zo even tegen hem zeggen. Echt wat een hel, man. Het moet er wel ergens een beetje verstopt liggen. Dat, Nou ja, ik weet dat het in een bruine envelop zit. Tenminste, daar is een hint van gevonden. Ja, that's it. ja, en dan hoeft het als gelijk eruit te zien, hè? Ja, maar ben je zo gek om dan meteen helemaal naar boven te rennen? Ja, misschien ook niet. Of juist niet. Kijk, het is bijzonder met de verdeling dat hun al een duo zijn en... Ja, dus dat is wel geregeld. Ik heb er gewoon heen. Dan kun je langs lopen. Als je zo niet ziet. Ik heb 1 leeg envelop gevonden. Dat kan een molactie geweest zijn. Maar omdat het een ander formaat envelop was, denk ik niet per se dat die erbij hoorde. Ik heb nog de Camino. Hoe schrijf je dat? Adembenemend, spannend, zal wel thriller. Ja, thriller staat erop. Thrillerprijs gewonnen, dus het Oké. is nog een thriller. We hebben 4 thrillers. Koken hebben we. Nog eentje Nee, voor die kan nog nodig. 1. En Rauw Nederland. Welke hebben we nog niet gehad? De- Stanny. Brains of Festival, dit is koken. Dan hebben we die ook gehad. Dan hebben we alleen nog een Rauw Dan Nederland. gaat het tussen Proppa, Tan de Jager en de Klerk en de Hoop.
Mensen zijn weer aan het kloten. Ik kan me niet voorstellen dat er op beide verdiepingen het enige wat te vinden is een poster. Ja, dan moet je een beetje zoeken, denk ik. En wat doe jij dan? Dat je de mol voor moeten zijn. Oh? Walgelijk mensen. Nick zat te klooien. Ik weet niet waar hij mee bezig was. Hij zat gewoon te klooien. Weet je, dit is soms zo'n opdracht. Dit is, ik denk als kandidaat zijnde kansloos. Leuk dat de start wordt gezet, maar op het moment dat jij achter een boek nagaat, gebeuren er dingen achter je. Ik denk dat heel veel mensen de tactiek hebben. Weet je, als ik verdacht ben en ik ben de mol niet, dus iemand anders gaat op mij stemmen, ga ik door. Maar als iedereen dat doet, dan hoeft de mol niet zoveel werk te verleggen. Hoe gaat het tot nu toe? We hebben nog 0 boeken. Hoeveel dingen hebben we überhaupt gevonden? Ik heb sowieso een poster gevonden, maar die heeft Tom. Nog 2 boeken afstrepen, oké. Maar is dat de enige poster die we hebben? We hebben 2 posters. Tom heeft dan een poster. Ja. En daar hebben we posters. We hebben 4 posters. Want Tom had een poster. Ja. Maar er moet sowieso voor elk boek moet er een poster zijn. Dus als we er 4 hebben, zijn we er 6 kwijt. Ja, die moeten we nog vinden. Heb je hem? Staat daar iets van Finland op? Er staat sowieso jeugd op. Jari Liekman is een... Is dat Fin? Ja, dat is een Fin. Ja, Dit is een kinderboek, toch? Dat is ook een kinderboek. Ik denk dat Dit gaat over liefde. Ik denk dat jullie deze... Maar houden jullie het bij de Nee, want dit hoort bij een blaadje. Je moet nu boeken wegstrepen. Ja, ik heb dus net Dit zijn dingen 11 weggestreept, boeken. wat Dit zijn 11 waarschijnlijk boeken en uiteindelijk hou je dus 1 boek over en die moet je daar bij die top 10 plaatsen. Deze klopt dus niet bij de poster die we hadden, of wel? Ik denk het wel, want we zitten Ja. met koken nog steeds het enige blaadje goed, hè. Dan heb je Ik ben de dood en Midden in de nacht. Midden in de nacht zou er ook fictie kunnen zijn. Ja. Hou je over, geweten, dat is Ja. psychologisch. Ja. Arabische storm, Ja. dat is geschiedenis. Ja. Heb je nog slimmer werk met AI. Dat is iets met techniek. Het is Ja. gewoon een soort hulpboek. Dus dat zou degene zijn die we moeten zoeken. Oh ja. En ik heb nog niet het codeboek gevonden, zeg maar. Dus dat is het enige wat ik nog mis. Ja, maar we kunnen niet... Je hebt 2 kookboeken hierop staan. Ik weet niet wat ik moet schrijven. Ja, maar past deze in een van deze? Nee toch? Het is geen fictie, dus toch geen fictie ben ik gek. Fictie is toch psychologisch, maar ja, nee. Psychologisch werk met AI. We gaan zoeken naar slimmer werken met AI. Dat is eigenlijk wat we nodig hebben. Godsamme! Hallo. Ik weet. Die weten we niet. Voor Love of Lemons. Lemons. En Bustani is koken. Koken, dat hebben we niet. Duidelijk. Jeugdig hebben we ook. Jeugdig. Is niet gewoon jeugdig dit? Oh nee, Rick en Vesper. Hey, even een check. Als je met die nummers, is laag die kant of is hoog die kant? Hey, Koen. We hebben gewoon een envelopje op je verdieping gevonden. Lekker bezig, jongen. Ik weet sowieso dat zowel Koen enveloppen en posters heeft laten liggen. Ik weet dat Amelie posters en enveloppen al heeft laten liggen. Ik weet sowieso dat Tom dat gedaan heeft. Ik weet sowieso dat waarschijnlijk Mathieu ook gedaan heeft. Nou, in welke categorie denk je dat slimmer werken met AI thuis? Want ik denk van technologie, dat heb je ook vaak bij boeken. Ja, dus heb je alleen- een kopje technologie, zal die daar tussen staan. Alleen met deze combinatie, ja, we hebben sowieso geen technologie überhaupt op deze afdeling staan. Moet die boek hier gevonden worden? Dat weet ik niet. Ik denk dat je gewoon het boek moet vinden. Ja. Ik denk dat je alles moet afstrepen op de etage en dan dat boek, als je het overhoudt, daar neer moet gaan leggen. En dan moet je dus bij technologie gaan zoeken. Roep even naar beneden, Tom. Hey, we zoeken naar slimmer werken met AI, een boek.
heeft hij op. Nee, een grote wetenschappenboek. Nee. Slimme weg met AI. Dit is AI. Dit is Ja, ik heb maar geen grens. Daar zit een lied tussen. En er was nog een boek over AI, waar ik samen met Nick en Tom naar stond te zoeken. En ik had hem al gezien. Ik dacht, ik ga even kijken of zij hem ook gaan zien. En ze zagen hem allebei niet. Zou ik deze twee dan gewoon... Zou ik een gokje gaan wagen of niet? Gewoon een gokje bij. Wat denk jij? Gokken? Nee, leg ze allebei gewoon hier neer. Voor nu even? Ja, we kunnen aan het einde van het spel kunnen we dan een keuze maken. Ja. In het thema. Zou ik deze dan gewoon even neer laten liggen? Ja. Oké. Maar die boeken en die blaadjes lagen gewoon dat je ze kon zien, hè. Dus dat ligt daar niet. Ja, maar om heel eerlijk te zeggen, begin ik ook een beetje gek te raken. Ja, ik snap het. Ik ook. Ik heb al 100 boeken gezien met een van boeken mee. En ik deed dat slim met AI, wat jullie hadden. Ja. Ik heb het vak gevonden, Ja. stond een AI-boek, vak leeg. Dat AI-boek is dus weg. Ja, maar we weten ook niet of het een goed boek is, want we hebben... Maar alles dat het goede boek is hij wel weg, denk Ja. ik. Dus ik gok dat het een goede boek is. Dus volgens mij moeten we die of die vinden. De laatste aanvaltochter of Mila. En wat mis je dan nog in je lijst? Ja, fantasy. Fantasy. Oké. Maar dat is, Weet is het ik allebei niet. een beetje. Maar dit is wel nog meer... Mila is meer ja. kinder, hè? Ja. Ik zou ook Mila zoeken. Oké. Ik ga gewoon. Dus dan gaan we Mila zoeken. Mila. Mila, Oké. dat is de artiest, dat is de auteur? De auteur Jamila en Danielle Bakhuis. Bakhuis, B. Ik heb hier wel zoete zusjes. Oh. Maar ik heb hier zeg maar dit bijvoorbeeld. Maar ik weet niet, dit zijn hobby's. En misschien is een vakantieboek wel een hobby. Vakantiekalender. Dus dat zou... Dus is het deel 4? Ja, oké. Hebben ze. Ja! Hoeveel boeken hebben we? We hebben nu nog 3 opties. Want Deze weten we zeker, dus die kan in ieder geval op het ding. Oké, deze weten we zeker. Ja, alleen... 5. Maar als we er toch niet genoeg hebben, laten we wachten op 5 minuten en laten we er dan in knallen. want Dat maakt niet uit. Want Ja. mij mogen het gewoon, als het hier, dan totaal nog niet even voor vinden. Laten we even duidelijk maken dat deze in ieder geval voor iedereen... Maar niet nog Op niet een daar, plek. want dit is volgens mij de officiële plaatslegging al, of nog niet? Als we hem Nee, neerzetten. toch, aan het einde mag het toch wisselen nog, whatever. Ja, wordt ja gezegd. Oké, zet het voor nu even hier. Daar hebben we wel een en ander bij elkaar gevonden. Maar dat heeft ook heel lang geduurd met zoeken. Ja, ik heb hem. Tom! Ik heb dat AI-boek! Tom! Je weet zeker dat het AI-boek er niet bij horen. Tom! Tom! Jij weet zeker dat het AI-boek niet bij horen. Leg hem nu gewoon in. Op dat plaatje was hij de enige gekke. Ja, ik leg hem gewoon neer voor je. Leg hem maar neer. Meer weet ik toch niet. Op het moment dat we de laatste paar minuten hadden, kwamen we bij elkaar en gingen we met elkaar overleggen wat het thema was. Want we wisten sowieso van oké, weet je, als we niet alle boeken goed hadden, konden we met het thema konden we alsnog €500 verdienen. Ik heb een idee. Ja, dat is Kampioen worden, nummer 1 van Engeland. Nummer 1 bestsellerboek. Misschien is een van die kinderboeken nummer 1 kinderboek. In ieder geval hier staat pizza voor nummer 1. Het is denk ik iets allemaal met 1. Zou ik zeggen, als ik het nu deze boeken zie. Ik wil er wel een 3 minuten of 2. Want er is nog één boek waarvan we het weten, maar we kunnen niet vinden. Welke We kunnen ook boek? met z'n allen Die Mila. even zoeken. Mila en de gouden toren. Goed, Mila. Mila, nou ik heb hem. Hier al. Jezus. Kijk 1 boek aan. Pizza voor nummer 1, bestseller nummer 1. Liverpool is eerste geworden afgelopen jaar in de Premier League. Ik weet niet of iemand iets heeft gevonden met het beste kinderboek. Dat zou een Mila of die Zoete Zusjes kunnen zijn. Of het beste vakantieboek. Leg maar even neer. Ik heb het idee dat het allemaal met die 1 te maken heeft. Ik kan toch even kijken
Ja, maar als er iets nodig is binnen de tijd. Nou, Je kunt democratisch stemmen inderdaad. 10. Wie zegt voor bestsellers? Ik heb nummertje 10. Wie staat voor nummer 1? Ik zie 4 handen. En wie zegt nummers? Wie zegt nummers? Nou, dan zeggen we gewoon nummer 1. Wij hebben... Ja? Ja, we kunnen nog langer naar kijken, maar beter dit. Zo, kandidaten. Voordat ik begin met de uitkomst van de opdracht, was er nog iets om te verrekenen. Min 50 euro. De 500 euro is 450 geworden. Ik neem aan dat Dani nog steeds de penningmeester is. Zeker, ja. Ja. Hebben jullie enig idee? Wat was het thema? Bestsellers. Nee. Zouden we even bespreken? Misschien wel nog eens zeggen. Nee, we zijn het eerst doen. Nummer 1. Ga ik ook geen dingen gooien? Waarom zou het niet winnaar zijn? We gaan het dan niet Hebben ze het al bespreken. besproken, jongens? Het is nummer 1. Wat gewoon gestemd? Maar waarom zou het niet winnaar zijn? Ja, dat mag voor mij ook, maar... Nummer 1. Dat hebben wij besproken, nummer 1. Ja, jullie zeggen het maar. Nummer 1. Nummer 1, daar hadden we over gestemd. Dit is helaas fout. En in een omslag begonnen jullie hier te rennen. Chaos brak uit. Geen enkel boek klopt. Dat betekent 0 euro verdiend met deze opdracht. Zijn jullie nog benieuwd naar de correcte top 10? Ja. Maar volgens mij was het Even over die weet je wat voor geef van de roepkracht weer. Oh, het heeft allemaal met het thema met bestaan. En als jullie nu eens kijken, zouden jullie het thema nu kunnen raden? Geheim. Het zijn wel recepten inderdaad. 5 jaar na lente. Ik zeg wel, dit zijn allemaal even. mensen die aan Wie is de Mol hebben meegedaan. Ja, Stijn de Vries, Kees van der Spek, Mario Verlaan, Thomas Verlaan. Sinon heeft meegedaan. Sinon Margriet van Leeuwen. Oh my. Kwartje is helaas te laat gevallen. Het was inderdaad deelnemers van Wie is de Mol. De opdracht levert dus 0 euro op. Nou ja, dat gaat natuurlijk volledig fout, want elk poster bevat dan weer 12 boeken en dan moet je die maar af gaan zitten schepen op basis van cryptische woorden met een cijfer erachter waarvan we geen idee hebben waar het mooi voor stond. En nou, daar waren er dan ook nog weer eens 10 van. Dus ja, voor de mol gewoon een feestje. Ik heb zelf ook nog geprobeerd te puzzelen, maar ik begreep er geen reet van. Ik kon niet meer tellen, denk ik. En maar uiteindelijk dacht ik wel dat ik hem had. Met de hulp van Mathieu, maar dat bleek het verkeerde boek. Die ik vervolgens trouwens ook niet zelf heb gevonden. De uiteindelijke boekreeks, ja, het was chaos. We wisten eigenlijk niet echt wat we aan het doen waren, heb ik het idee. Want ik heb dat zelf ervaren. Ik had geen idee wat het doen was. En ik denk gewoon dat we op een gegeven moment dachten, nou, we laten het gewoon maar neerzetten en hopen dat het goed is. We dachten 1 goed hebben, was niet zo goed. Het bleek uiteindelijk niet goed te zijn, maar we dachten, we zetten maar gewoon neer, want we moeten iets hebben en liever dan maar iets neerzetten. Vanochtend kwamen wij aan op een sportveld, of een softbal/honkbalveld. Ja, eerst een leuke clinic gehad, warming-up, leren slaan. Ja, ik was er al goed op gekleed en ik vond het super tof. Echt, de trainers daar deden het super goed. Vooral coach Marcel deed het heel goed. En ja, weet je, hoe leuk is het gewoon een balletje mogen slaan. En vooral de technieken te horen krijgen van hoe je het best een bal een richting kon geven. Nou, ik vond het sowieso wel lachen dat we iets met sport gingen doen. Ik vond het wel leuk. Ik dacht wel alleen van ja, moeten we ook echt een heel potje softbal gaan spelen, honkbal gaan spelen. Die clinic vond ik echt heel tof, want het was gewoon ook heel leuk om te doen en wat te leren.
begonnen eigenlijk met een hele mooie warming-up. En daarna mochten we terug in de kleedkamer om groepjes te maken. En per 3 gingen we naar buiten. Dag Evie, heb je een beetje vertrouwen in je softbalkunsten? Ja. Het veld is verdeeld in 3 vakken. In het linkervak daar ligt €500. In het midden ligt een joker. En in het rechtervak daar ligt een vrijstelling. Je krijgt straks 5 kansen om te slaan. De eerste bal die raak gaat, dat voorwerp zal jij krijgen. Maar zo simpel is het natuurlijk niet. Als een andere persoon uit jouw groepje van 3 hetzelfde voorwerp slaat, dan krijgen jullie allebei niks. Je moet dus de enige zijn die dat voorwerp heeft geslagen. Veel succes! Toen moesten we ombeurten het veld op en een balletje slaan. In één gebied, als de bal daar terecht kwam, kreeg je €500. In een ander gebied kreeg je een joker en in een ander gebied kreeg je een vrijstelling. Maar je zag niet wat je teamgenoten deden. En als jij voor hetzelfde ding was gegaan als jouw teamgenoot, dan kreeg je allebei niks. Ja, uiteindelijk heb ik voor een groene vrijstelling gekozen om daar dat vak in te slaan. Waarom? Stel, er kiest niemand voor een groene vrijstelling, wat ik niet kan voorstellen. Maar je wil ook niemand anders een groene vrijstelling gunnen. Dus zeker niet in deze fase van het spel. Ik wou eigenlijk voor de joker gaan. En dat was ook mijn instelling. Ik ga schieten voor de joker. Fuck, ik denk de verkeerde. Hij ligt wel straf. Dat is mislukt. Ik heb de bal geraakt. Ik was wel verbaasd dat ik hem raakte, omdat bij het oefenen ging het niet super goed, maar bij het spelen wel. En hij raakte dus in het vak van de groene vrijstelling. Als groep hadden we met elkaar afgesproken van onder zoveel opdrachten een nieuwe penningsmeester. En ik had het zaadje al bij meerdere geplant van, zullen we niet een nieuwe penningmeester doen? Niet dat ik daarin niet vertrouw, maar ik dacht van, penningmeester kan altijd voordelen hebben. En dus we gingen een nieuwe penningmeester doen, gingen vingers omhoog, wezen aan en uiteindelijk ben ik gekozen. Toen we te horen kregen dat we de opdracht ging starten, moesten wij 3 groepen maken. En als penningmeester, meteen een belangrijke taak, kreeg ik de luxe positie dat ik in 2 groepen aan de beurt kon komen. Dus eigenlijk maakten we dus een groep van 3 en 2 groepjes van 2. En dan in beide tweetal groepjes mocht ik aan de beurt komen. Sorry coach! Bij de eerste keer dat ik ging slaan had ik toevallig Roel gesproken. En ik had al vermoeden van dit is echt zo'n typisch iets dat een troef of iets gaat verdienen. Dus ik probeerde al met hem een afspraak te maken van als het een troef is laten we dat een beetje gaan delen misschien als het kan. Dus ik dacht van bij de eerste groep ik ga voor een vrijstelling. Wel dit bij joker. Nou, dat ging falikant mis, want ik sloeg naar een joker. Nou, gelukkig een joker niet geld, dan stond het er nog slechter op. Je moet denk ik even pakken. Ik koos voor de vrijstelling. Ik had een beetje een dubbel gevoel, want ik denk, als ik deze groep een beetje ken, is een voordeel altijd hebben bij deze groep een van de hoofdprioriteiten. Dus ja, iedereen gaat voor een voordeel, daar ging ik al vrij snel vanuit.
Maar ik had ook een beetje zoiets van, ja, Nick mag 2 keer. En als Nick 2 keer mag, gaat hij 2 keer verschillend doen. Dus dan gaat hij een keer voor een joker, dan gaat hij een keer voor een vrijstelling. En ik denk bij mezelf, ja, dan stel ik ga geld doen, dan geef ik bij beide personen misschien allebei weer naar voren en dan loop ik met niks rond. Ik denk, ja, dan ga maar voor de vrijstelling. Heeft 1 van de 2 sowieso geen vrijstelling dankzij mij. Ik dacht eerst zou ik voor de joker gaan, maar ik dacht ik kan beter voorkomen dat iemand een vrijstelling krijgt. Maar ging het hartstikke goed. In 1 klap lag hij gewoon op de vrijstelling. Ik schoot naar de vrijstelling, hij lag er echt bij. Gewoon, ik moest niet eens weten of het in de buurt was. Ik had verwacht dat heel veel mensen voor de vrijstelling zouden gaan, dus ik wilde slaan op de joker. Ik sloeg hem verkeerd, dus ik kwam uiteindelijk in het vak van de vrijstelling terecht. Ja, de tweede groep was de groep van Koen en Tom. En eigenlijk vertrouwen ze allebei niet. Kijk. Ja! Dus ik dacht van, voor mij is het gewoon vrij simpel. Ik wil wederom de vrijstelling doen. Op zich vind ik het niet erg dat er een joker in die tweetal zit. Want ja, ik heb zelf nog de joker bewaard uit de eerste aflevering. Dus dat vond ik niet erg. Maar ik dacht, ik wil niet dat een van die 2 vrijstellingen heb. Omdat ik denk van, of ze zijn de mol of ze zijn heel goed bezig als kandidaat. En ik wil in die zin kandidaten niet helpen. Ik wil best de mol helpen, maar ik wil niet de kandidaat helpen. Ik wilde in ieder geval zorgen dat er niemand een vrijstelling kreeg in mijn groepje. Anders dan ik. Dus daarvoor heb ik gekozen. Zo, ik hoop dat jullie niet van slag zijn van dit psychologische spelletje. Er is een hoop gebeurd. Het heeft alleen geen geld opgeleverd. Nick, kom je hier naartoe? Voor jou heb ik een joker. Dankjewel. En voor de rest, ik zie jullie bij de volgende opdracht. Ja, dus dat was mij. Verder rest hou je daar weinig informatie uit qua mol, want je ziet niet omdat je een spel alleen speelt. Dus. Er is geen geld in de pot gekomen, er zijn geen vrijstellingen gewonnen, alleen Nick heeft een joker. Ik vind dat oneerlijk, want hij mocht 2 keer. Ik ben het niet eens met deze penningmeester. Ik vertrouw Nick voor geen cent. Goedemiddag allemaal. Hallo. Hoi. Ik ben op zoek naar 1 iemand die heel goed kan communiceren. Ja, zeg maar wie wij horen voor. Evie? Ik vind Evie ook wel goed, ja. Ja, Evie, jij wordt het? Ja. Ik sta hier naast de Peperbus. De Peperbus is 75 meter hoog en telt zo'n 236 traptreden. Evie, jij gaat binnen in de Peperbus staan. De rest kan telkens een route bij mij opkomen halen. Die route ga je lopen. Daar kom je op een locatie. Daar zou ik goed om je heen kijken, want je moet daarna terug naar de Peperbus en daar stel ik je een vraag. Die vraag zal je dus goed moeten kunnen beantwoorden. Zo kan Evie stappen zetten om steeds hoger de Peperbus in te kunnen. Als Evie helemaal bovenin eindigt, levert dat 2000 euro op. Maar elke stap telt natuurlijk. Veel succes allemaal! De bedoeling was om via kaartjes vragen te beantwoorden, op locatie te komen en dan een vraag te beantwoorden. Elke keer als wij een vraag goed beantwoorden, dan kreeg zij een antwoord doorgestuurd via de portofoon met welke envelop ze moest pakken en daar stond dan op hoe hoog ze mocht stappen. Start! Oh, mooi. Hoppatje, checkje, check. Moeten we niet meer plaatjes verhalen? Nee, eentje tegelijk. Ja. Ga met je rug naar de Peperbus staan. Aan de rechterkant langs de Peperbus. Ga als je de Peperbus voorbij bent, rechtsaf. Wij zijn als gek gaan rennen, Amelie en ik, met z'n tweeën. Hoor het eraf linksaf en ga bij het eerstvolgende kruispunt verder richting het noorden. Ja. Dus wat is het noorden vanaf hier? Dit is dat kruispunt. Ja, ik zou daar, dat is noorden. Dat is rechtdoor, dat is niet het noorden. Sorry.
Wat staat er op de derde afbeelding van rechts? En we hebben de eerste opdracht eigenlijk vrij vlot opgelost. Gaan we rennen? Rennen. We gaan eerst op deze kant, maar we moeten Nu rechts. rechts. Toch? En dan staat er hou links aan tot de grote markt. Is daar de grote markt? Moeten we niet hier? Dat hou links aan. Heel links. Dat hou links aan tot aan de grote markt. Oké. Sorry, mag ik je ook vragen? Ja, wij hebben niets om dat aan te wijzen. We moeten als we blind gaan lopen. Die moeten naar het noorden. Wij moeten naar het noorden. Vanuit waar we staan. Echt noord-noord? Gewoon echt noord-noord. Dit richting. Ja. Echt naar het noorden moeten. Ja. Moet je die kant op? Die kant? Ja. Die kant. Die kant? Nou. Het is goed dat ik het vraag heb, jongens. Dank jullie wel. Je hulp. Zie je? Eindig bij die truif. Ja, op het terras, hè? Dacht ik, nou laten we gewoon ons beste beentje voortzetten. We zijn door Zwolle gegaan. In het eerste gedeelte, nou ja, er wist een Zwollenaar niet waar het noorden was. Nou, dat heeft ons ontzettend veel tijd gekost. Ja, de derde afbeelding van rechts voor het gebouw waarvoor stonden is een paard. Oké, mogen we aan even doorgeven dat ze de rechter envelop Hoor je mij? Je moet de rechter envelop kiezen. En weten jullie de hoeveelste vraag dit is? Het tweede kaartje. Alles losse burgers en goede gevoel over vecht en de leggen koopvrij. Dat maakt het goed goedkoper. Volgens van een groot concurrentieprobleem. Oké, dank je. En Holland, Brabant en Vlaanderen. En genieten nog lekker uit. Alright. Het is voor de ontwikkeling van de stad van Groningen. Dit is deze straat. Ja. Blijf die weg vervolgen. Dit is daar volgen. Ja, hoe kom je daar dan op? Met je reunende peperbus. Ja. Ga links af de straat in. Linksaf. Dit is een straat. Ja. Als je hier links gaat, is dit deze straat. Ja. Blijf deze straat vervolgen. Ga aan het eind van de straat rechts. Dus aan het eind van deze straat ga je pas rechts. Oké, dat gaat goed op. Ik heb zelf ook een beetje gedacht, weet je wat, ik laat me een beetje leiden door hun en ik ga zelf ook een beetje gewoon dingen opnoemen van ik wil geld verdienen, maar ik ga ervan uit met 3 groepjes dat je altijd geld verdient. Nou ja, de routes waren voor ons sowieso al echt mega onduidelijk. En de eerste route was op een gegeven moment logisch, maar dan kwam het noorden, wisten we allemaal niet waar het noorden was. Waarop de welvaart van Zwolle gebaseerd is. Zwolle ligt in de Hansentijd tussen 2 economische gebieden. In het westen is dat Vlaanderen en Holland. Je steekt schuin over, vervolgens je weg naar de Dieselstraat. Dus we kwamen die. Ja, dan zal hier de Dieselstraat. Dan moet eerst Dieselstraat zijn. Ik denk dat we terug moeten even. Want dit is te ver weg. Dit is zeker te ver weg. We hebben al een renterstraat ergens ingelopen. Nou terug. Mag ik dat blijven? Ja? Dus ergens rechts en dan direct weer links. Nee, ik zag wel daar ergens. Oké, dan gaan we even kijken. Weten jullie toevallig waar de SNS-band? Moet ik dan eens opzoeken? Nee. Ja, dat zou fijn zijn. Ja? Zie je nou dat we een telefoon hebben? Misschien met het spel bezig zijn met Ja, klopt. Nee, dus. Kan vlakbij. 2 minuten lopen. Dus.
Ik ken het hier wel een beetje. Waar zit deze primer? Nee, hier zijn primers. Dan is hij in die steek. Daar om de hoek in de straat. Ja. Peperbus. Volgiestraat. Er staan even bussen op. Ja, hier staan busjes op. Bushalte. Die is er. Nice. Hier, die is er. Oh, daar. Nice. Deze staat. Wat nu? Nou, dan deze volgende tot je voor een brug staat. Dat je voor een brug staat. Maar ik zie wel een slagboom. Ik zie een slagboom. Brug? Hopelijk. Hopelijk een brug. Volgens mij is het een brug. Ja. Heel vrij waarschijnlijk. Maar we moeten er wel voor staan, denk ik. Nu staan we voor de brug. Is het dan niet Lindeboom? Met lichte duivels. Is het dan niet Lindeboom? Hoe heet de... Wat zeg je? We staan nu voor de We brug. staan nu voor de brug en we moeten kijken aan de de rechterkant. Lindeboom. Dat zou Lindeboom moeten Lindeboom. Lindeboom? Lindeboom. Ja. Nice. Gaat zo. Oké, antwoord. Ga je het daarmee heen? Ja, Hopmanshuis. Let's go. Hopmanshuis. Ik denk dat we die uiteindelijk wel goed hebben gedaan, maar meer door zelf een beetje lukraak te rocken in plaats van de route te volgen. Hoop maar dat we het antwoord goed hebben, want ja, een bushokje is ook subjectief. De eerste vraag hadden we gevonden met van wat is de naam wat is de naam van het gebouw die tegenover het bushokje is. Hopsmanshuis, ik heb geen idee, maar dat is wat we doorgegeven hadden. Ik heb 5 midden te horen gekregen van Noordin. Midden wat? Op welke vraag geef jij een antwoord? Bij de Kampenpoort is het bos met een bosse vraag. En dan is het gebouw waar je naar kijkt, midden 5. In de Heltendom is dit de middeleeuwse hand. Ja, maar de hoeveelste vraag is het? 5. Vraag 5, antwoord midden. Hoezo is dit vraag 5? Hij heeft het zo gezegd, 5 midden. Vraag 5 midden. Dat is gewoon vast een lood. Welke vlag hangt er boven de deur? Geen vlag. Zo kan dus naar binnen lopen en dan vragen of wij normaal een vlag hangt. Ja. Daar was de vraag, hoe heet de vlag die aan het gebouw hangt? Er hing geen vlag en toen kwam ik met het idee om dat binnen te vragen. Daar zat hij ook van alles te zeggen, want ze zei nou het was eerst een provinciehuis. Dus het is de vlag van Overijssel die daar normaal hangt. En we lopen naar buiten en Tom zegt oké, dus de vlag is een provinciehuisvlag. Antwoord op de vraag van hoe heet de zaak aan je rechterhand met de witte duivels? De Lindeboom. Oké, mogen jullie doorgeven dat antwoord 2 is links? Nee. Hallo? Kaak wist het. Geef nu het antwoord op nummer 2. Oké, ja. En wie is dit? Dit zijn... Dani en Koen. Oké, vertel het antwoord op nummer 2. Het is links. Dankjewel. Vanaf de Peperbus heb je een mooie uitzicht over de stadschool. Dat is een prachtige Amstel. Want die Amstel Dan ga ik gokken. is aangevoerd door Noord-Duitsland. Dat gaat soms wel met honderden ossen tegemoet. De route die de ossen verder afleggen naar Holland en Brabant gaat deels via het Vechtland. Zwolle met de grazige verwijdering van de Osten bijvoorbeeld is een rustpunt waar de ossen worden gebruikt en vet gekost. Tol en marktvallen. Voor de volgende. Zorgt voor veel inkomsten in Zwolle. En we liepen langs allemaal terrasjes en toen kwam Tom met het idee om ijs te halen. Wij hebben ijsje. We hebben de mol een beetje geholpen, maar maakt niet uit. Ja, dat is niet erg toch? Ik vind het toch nog wel. Mollen vinden het toch leuk. En ik ben erin meegegaan, maar daardoor hebben we daarna eigenlijk niks meer gedaan. Ik ben net naar binnen gelopen, samen met Mathieu. Een bolletje is €2 tegen.
iets. Ja, we hobbelen weer. Ja, we hobbelen weer terug. Ga erin. Waar is het hartje Oh, hartje boven de deur. Nou. En dan? Aan je rechterkant ligt een straat. Ga Aan je bij de- rechterkant ligt een straat die onder een gebouw doorgaat. Ja, dat is deze. Deze, mooi. We hebben... Dit is toch een... Maar is het niet deze gebouw zelf? Dit gebouw. Ja. Dus staat er nog wat bij? Dat er doorheen moet gaan? Wat is de maximale doorweg op deze straat? Dat is toch hier? Of het nog een tweede straat? Of 1 seconde? Ja, maximale doorweg. Ja, maar is het van deze straat dan? Ja. Dit is 3,25. Hey, ja. 3,25 meter. Want aan de rechterkant, dit is dus dit. En dit is dus maximaal doorhoogte van deze straat. Moeten we even nakijken, maar ik denk 3,25. Ja, tot je dit onder gebouw door. Dus Dit zal- is 3,25. Het was van de overheid. Ja, er hing eigenlijk geen vlag. Moest je Dus het ik even heb binnen navragen? gevraagd van hangt u normaal vlag en dan was de vlag van de overheid. Oké, mogen jullie doorgeven dat 3 midden is? Evie, hoor je mij? Hallo, ja, ik hoor jou. Wie is dit? Dit is Tom. Hallo, wie is dit? Hallo, dit is Tom. Hallo Tom, op welke vraag heb jij een antwoord? Vraag nummer 3. Oké, vertel. Vraag nummer 3. Boven het gebouw bij vraag nummer 3 is de vlag van Overijssel. Dan moet je naar het midden. Vraag 3 naar het midden. Dankjewel. Het werk is het graven van een nieuwe weg in 1497, waardoor een deel van de handelsroute naar het oosten wordt afgesneden. Om de doorvoer Surprise! mogelijk voor de stad te laten zijn, kreeg het schoolhuis de economische financiën de bisschop van Utrecht. In 1404 krijgen alle Spaanse burgers die goederen vervoeren over de Vecht en de Regge tolvrij. Ik doe nog een gok. Ja. Het zorgt voor een groot concurrentievoordeel. Het belangrijkste is het staalbeleid. We hebben nu nog 5 minuten. 3,25 meter. Oké, dan mogen jullie doorgeven dat 4 midden is. 4 midden. Hallo, we gaan nu het antwoord van 4 doorgeven. Ja, heel fijn. Het antwoord van vraag 4 is... Midden. Ja, want ik pakte eerst die, toen pakte ik die. Veel steden in Nederland. Tom zei 3 is midden, Koen zei 4 is midden. Vispoort is de wijk. De Dolming is echt. Nou ja, op het laatste dacht ik nog eventjes voor nog een goede vraag, goed antwoord door te geven. Gewoon keihard sprinten door heel Zwolle heen. Dan gaan we gokken. De stadsgrachten waar goederen in en uit de stad komen. Je nog 2 De minuten Belmarkt, gokken. waar de grote A onder het wegdek loopt. Nummer 10, met een gevel van Bethlehem zandsteen. Allerlei grote bouwwerken die mogelijk zijn gemaakt met het geld van de handel. Eén minuut nog! Yo. Oh jongens. Ik geef hem door. Ja, geef maar door. 230 hè? Ja, 230. Geef maar door. Dan kan ze nog één beslissing maken. Stel. Hoe duur is bij deze ijszaak een bolletje vanilleijs? €2,30. Mogen jullie doorgeven dat nummer 8 links is? Die kant. Ja. Hey Evie, met Nick. 8 is Links. 8 is links. Ik herhaal, 8 is links.
Proberen om binnen de tijd terug te komen, maar helaas tevergeefs. Net buiten tijd, dus we zullen het nooit weten of ik wel of niet het goede antwoord had. Zo, kandidaten. Het was een pittige opdracht, denk ik. Jullie hebben heel Zwolle onderhand gezien. Althans, Evie, jij natuurlijk niet. Ben je tot boven in de toren geraakt? Nee. Evie, tot waar ben je gekomen? Vraag 5. Vraag 5. Zo. Dat betekent 625 euro voor de pot. Hey! We zijn op 4 getallen. We zitten over de 1000 mensen. Jullie zijn over de 1000 heen. Rust nog even goed uit, want het is tijd voor test en executie. Veel succes allemaal. Ik denk dat daar sowieso gemold is. Er ging 5 minuten vanaf bij een vrouw te fout antwoord. Ik heb van Evie meegekregen dat ze ook wat foute dingen voorbij heeft zien komen. Nou, toen wij aankwamen met onze laatste antwoord was het nog maar een minuutje. En Mathieu, ik en Nick hadden net aan Mathieu gevraagd hoeveel tijd nog volgens jouw horloge. Ja, 25 minuten. Nou, het bleek een minuut te zijn. Dus er is gewoon heel veel tijd van afgesnoept. Dat kan bij Evie in de toren zijn gebeurd. Die zit ook nog wel op mijn lijstje. Maar het kan ook hier beneden zijn gebeurd. Want ik merkte ook dat sommige groepen zo heel snel waren met sommige dingen. Er is een gemot. Ja, dat ga ik wel vanuit. Maar het is heel lastig om te bepalen of er waarde is. Ik heb vermoedens, maar ik kan het niet bevestigen. Want je hebt natuurlijk Evie die heel leuk in haar eentje in de paperbus zit. In de paperbus zit. Die kan ook gewoon hebben gezegd van joh, iedereen heeft goede antwoorden, maar ik ga expres een fout antwoord doen. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, moet naar huis. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Ik ben niet klaar voor de test. Ik vind het spannender dan gisteren. En er besluipt mij een soort van gevoel dat ik eruit ga vandaag. Ik weet niet hoe dat komt. Het is er gewoon. Ja, ik ga proberen te spreiden. Ik zit wel echt in de Nick-tunnel. Maar ik ga spreiden op Nick en Mathieu. Deze opdracht verdenk ik in ieder geval Amelie. En ik neem Evie mee en misschien nog een beetje Nick en Koen. Mathieu staat nog op de achterlijst, maar ik moet misschien het bij 3 of 4 mensen houden. Ik vind het een beetje lastig. Ik heb de eerste test ingevuld met 2 mensen. Ik denk dat ik nu al in ga. En dan zie ik wel of ik door ben. Ja, mijn joker bewaar ik nog 1 keertje. Dat is misschien een heel groot risico. En als ik door ben, dan weet ik genoeg. En dan hoop ik dat dat mijn finale vrijstelling is. Tom is wel een bondgenoot van me, maar waarom hou je ijs samen met Amelie tijdens een opdracht? Hallo? We zitten in een spel, het is niet tijd voor knoezemoes. Nou, ik loop langzaam, maar Koen en ik dachten van nou, we gaan echt rennen als we echt nog 15 minuten hebben. Dan kunnen we dan zo nog hopelijk wat dingen. Maar als je midden in het spel nog een ijsje gaat halen, terwijl je dat ook voor andere dingen, is dat gewoon dat je denkt, nou, ik heb trek? Of is dit een molactie? Op dit moment denk ik eigenlijk eerder van, ik hoop dat ik de test ga overleven. Want ik ben weer degene die geen troef heeft. Koen heeft natuurlijk ook geen troef. Maar ik hoop dat ik het over ga leven. We gaan het zien. De test ga ik inzetten op Nick en Evie. Ik heb er heel veel vertrouwen in, ja. Nee, ik denk op Koen, Tom, toch een beetje Emily nog meenemen. En Nick. Want Koen, ja, Koen misschien ook nog, maar die baby die hangt er een beetje bij. Maar van mijn hoofdverdacht is nu vooral Tom. Maar... ik heb een hard hoofd in, maar ik voel me heel onzeker. Omdat ik
dat niet met heel veel mensen babbelt, of tenminste niet heel veel mensen komen naar mij toe, dus ik moet heel veel mensen opzoeken en ik moet informatie uit hun sleuren. Dus ik denk dat ik eigenlijk gewoon op dezelfde mensen zit, maar sowieso het kan zijn dat er vragen zijn waar ik de informatie niet van heb, ja dan hoop ik mij dat ik goed ook. Ik ben blij dat ik 2 euro zet. Direct 100% inzet. Ik zit een beetje langzaam in een tunnel te komen. Ik vind het nog heel gevaarlijk. Ik durf er nog niet volop in te gaan, dus ik ga nog spreiden. Ik heb Nick een beetje na vandaag afgeschreven. Als ik door ben, ga ik hem nog echt wel in de gaten houden. Ja, het is nog steeds niet dat ik hem helemaal niet, als het een beetje combi-vraag zijn, zal ik hem zeker nog bij betrekken. Zelfverzekerd in de zin van, ik laat het gewoon op me afkomen. Weet ik zeker of ik door ben? Nee. Zo, de tweede aflevering zit er bijna op. Er zit eindelijk meer dan 1000 euro in de pot. Maar het is nu toch weer tijd. Ik ga beginnen met Evie. Dat was echt heel erg. Jullie zijn vandaag allemaal nogal hebberig geweest. Hiermee is er een groepsvrijstelling verdiend. Of jullie hier blij mee zijn, dat zijn jullie. Maar jullie zijn allemaal door naar de volgende aflevering. Gefeliciteerd. Dat is ook goed. Gaat hem uit. Hier, dit stuk karton! Mathieu! Hoeveel zit er daarin? Ga maar niet branden. Zullen we even gewoon een willekeur van Het blijft gewoon niet branden. Nou. Niet onaardig. Maar... Er is wel één dingetje, ze doen hier niet aan handleidingen. Veel succes allemaal. Als Daniel Zerm even opschiet met afmaken, dan zijn we klaar. Even kijken. Kijk, dit voelt logisch, toch? Af. Wat doe dat voor de kans? De binnenband is er ook al af. En niet voor mij. Kijk, nou boeit het me echt niet of geld in die pot zit. Ik heb wel koffie.